wat staat daar achter voor lu? Ja, kijk, ik ga nog het lu uitgenodigd voor het feestje. En dat is vandaag. Ja. Weet je wat van de doen? We gaan voor niet vanavond, maar pas morgen vroeg. Kom er alle naar je achterom. Weer! Kieken hier op de straat. Hoe wil dat dan? Nou, ik erger me kapot aan die stroomvrieën. Henk van mij stond vanmorgen al in zo'n hoop. Oh, Harry voor mij gisteren ook, maar weet je wat ik gedaan heb? Nee. Ik heb het hem zelf laten zuiver maken. Weet je wel, met zo'n schroevendraaier en zo'n sjoerspuntje. Nee, dat deed hij van mij niet, hè, luierik. Maar goed, ik vraag me wel af welke vreemde vogel hier die prieën komen uitlaten. Ja, op vandaag hield niemand meer rekening met hem en zangers, hè? Nee, dat klopt. Iedereen leeft vandaag op zichzelf. Vraag dat maar eens aan de lui hier. Vind je dat ook? Verdraagzaamheid, dat is een begrip dat helaas niet meer bestaat. Ja, en weet je wat ik niet snap? Ja. Waarom dat die lui hier dat drol niet gewoon en zelf kunnen opruimen? Dat heeft met het volgende te maken. Wie ik een van de dagen een baasje tegenkom met zijn hondje. Luister maar eens.
Bah, wat een strontbrier. Inderdaad. Die is gedoe in de buurt. Ja. Hey, vooral als ze immer bezig zijn met zijn nachtelijke romances. Ach ja, men hoort al gauw gaat daar als zomers de vensteren openstaan. Klopt. Maar ik moet je het zeggen, hè. Ja. Ik heb me toch de vorige week moeten samen voor dat pap van mij. En hè? Maar daar stond onder zo'n venster te roepen. Zugabe! Ja, maar weet je, ik vond je toch wel een beetje zielig, hè. Want, weet je, hij is de weg een beetje kwijt. En ja, dat Christen, als ze gaat ouder zijn. Ja, dat klopt. Dat is bij ons in de buurt ook meestal. Als het maar wel kabaal maakt. Luister maar eens. Dames en heren, en nu de finale. Ja, helaas zijn we bijna aan het einde, maar hier zijn nog de dames van de dans voor een goed steen. Zijn ze ganz erg gekomen. Hartstikke bedankt, dames. En de jongens van het decor, die hebben gezegd, geverfd, gepoord, gelast, geschoesterd om alles voor elkaar te krijgen. Dat weer hier op de bühne kunnen staan en voor u kunnen spelen. Jongens, bedankt. Dan komen er nog meer. Geef ze een daverend applaus.
En dan natuurlijk ons presentatieduo Ellen en Koen. Hartstikke bedankt voor de geweldige presentatie van onze revue. Floormanager Kim, die zorgt dat iedereen op tijd op de bühne komt. En dan natuurlijk nemens minder als Pierre Lebon, die ervoor gezorgd heeft dat iedereen de ganse avond binnen liedjes heeft gezongen. En dan, last but not least, onze regisseuse die ervoor gezorgd heeft dat we weer allemaal dit waar hebben kunnen maken, Marlies Harings. En dan natuurlijk alle andere lui die niet op de bühne staan, van schmink tot leeg, tot volkspot, tot geluid, tot geluidjes, orkest, lui aan de garderobe, lui aan het buffet, bij de kaartcontrole, kaartverkoop, EHBO, noem allemaal maar op. En natuurlijk onze sponsoren en alle andere lui die ons een warm hart toedragen. Heel erg bedankt dat je dit mogelijk hebt gemaakt. Merci. En dames en heren, nog een laatste applaus voor onze voorzitter Kai Vrijen.